Ja, jeetje. En dan word je gebeld dat je een van de vijf genomineerden bent voor de verkiezing van Avans Docent van het jaar 2022. Hoe gaaf is dat? Ik ben half augustus 2020 begonnen bij de opleiding Technische Bedrijfskunde als docent kwantitatieve vakken. En ik wilde eigenlijk na mijn studie wiskunde altijd wel het onderwijs in. Het is alleen een beetje anders gelopen, want ik ben bijna 30 jaar lang als actuaris in de financiële wereld werkzaam geweest. Begin 2020 vond ik het dus eigenlijk wel welletjes en heb mijn baan opgezegd, omdat ik het onderwijs in wilde. En ik moet zeggen, ik heb daar geen seconde spijt van gehad, van die keuze. Wat doet Jeroen Breen als hij niet met Avans bezig is? Ja, daarover later meer. We hebben een tijdje geleden een piano gekocht, een hele lange tijd. En soms oefenen we daar een beetje op. Niet dat ik echt kan spelen, eigenlijk kan ik helemaal niet zo spelen. Maar je probeert dan toch af en toe wat. We zijn ooit in Australië geweest en daar hebben ze onder andere de didgeridoos. De didgeridoos, dat is die soort met van toeter. En dat vond ik wel leuk, dus ik heb toen een didgeridoo gekocht. Ja, en dan krijg je een geluid als dit, hè. Dus als je echt wil spelen, dan moet je wel dat kunnen doen, hè. Nou, dan gaat het dus om dat je dat met inademtechnieken, et cetera. Ik kan het een beetje, nog lang niet als de echte didgeridoo-spelers, maar ik hou me daar een beetje mee bezig als ik niet met Avans bezig ben. Ja, en in de vrije tijd, wat doet Jeroen Breen nog meer? In de winter staat hij vaak op de skis in Frankrijk. Als het heel mooi weer is en we zijn op vakantie waar je kunt duiken, dan zitten wij onder water op 10, 15 meter met scuba diving. Zo, ik hoop dat jullie mij met deze vlog een beetje hebben leren kennen. Natuurlijk lijkt het me superleuk om een verkiezing te winnen. Maar het feit dat ik genomineerd ben, voelt voor mij al als een overwinning. Maar als jullie dan toch op iemand willen stemmen, bij voorbaat dank. Groetjes en tot ziens.